Nou, dat is leuk. Nou maken we er weer een boutje. Oh ja. Want dit is dus naar je kleerkast. Oh. En we verder. Oh, vet. Nou, we zijn er. Amsterdam Centraal. En met de boordjes. Lekker leuk. Goedemorgen en naar je dag en naar je vlog. Wist je wat poppies aan bordje? Ja. Op die naar je crocs. Is toen naar je klonkers kregen van mij? Van vakantie, hè? Ja. Hey, en wat hast, vertel door eens even, Annemees. Wat hast je op een holle en op een buik en op een reg? Wat is dat? Oh, is dat even shit? Dat ken ik, ja. Wat zit er al hierop? Al je stipjes? Wetterpakken. Wie had je wetterpakken op een peuter? Nou, en ik dacht, het gaat dan heel voorbij, want de oren hier al je hebben, maar nee hè? Dan hebben we al je salve erop dienen. Jokkert het ook een beetje? Lichtpietje. Ja, lietsbietje. Ja. Net de botel komen ze met me. Ja, nou ja, het heerst je dus ik zie het er eigenlijk op te wachten. En dan hoor ik ben ik wel blij dat ze het nou wel had, dan had ze het maar wel horen. Beter dan dat aan Ilse haar baby er is. Ik bedoel, dan let al die benen het nou maar horen, dan is dat maar clear. Maar het is wel een beetje sneu natuurlijk. Het is net alles. En ik ben helemaal in de pronk. Ik ga zijn deze broek door ik net gauw bij hoor. Dat klopt. Maar ik zal je het mijn boutje op een paard naar Amsterdam. En we gaan naar een speciaal soort museumachtig iets. Het Upside Down Museum in Amsterdam. En daar ben al je foto-videohoekjes. Waar is echt leuke, coole foto's. Maar in al je felle kleuren. Dus we zijn, wist dat, we gaan naar zuurstokken. Boutje die is lekker in de kleur. Gaan we dus naar Amsterdam. We zoen eerst in de trein, maar we gaan toch maar in de auto. Want er was best wel heel volle tijd kwijt met het reizen. In de tuin. Hoor een keer, maar stoen een keer met mij in de trein, oké? Eerst. Dan mem gaat je ook naar de trein, mem gaat in de auto. Boutje net. Boutje gaat ook net in de trein, gaat ook in de auto met mem. En Hilda? Ildo gaat naar opa en beppe. Brengen wij een blomkes, want we hier een blomkes zelf van opa en beppe, hè? Tja. Want opa en beppe, die ben 3 weken voor het west. En die hadden een mond van Touron. Dus dat is heel stijl en heel vier rennen, opa en beppe die, hè? En dan is het een beetje hip hip hoera zijn we, hè? We hebben heel grutsk op opa en beppe. Dus we gaan even een blomkes. Ja, dus we gaan richting Burgerweerst om Ildo daar te brengen. En dan gaan we terug naar Amsterdam. Nou ja, sasse wat. Dus ja jongens, het belooft een heel leuke dag te wezen. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou goeie. Wist de kleef van Boutje? Zeker. We hebben Ildo kreeg bij opa en beppe gebracht. Die hier er super volle zin in. Dat moest even. Ja, ze is net helemaal topfit. Maar dat komt heel clear. Opa die zoekt haar puzzelje, dus dat komt goed. We zijn in de pronk, helemaal in het vel. We hebben 2 zuurstarten bielkwaar. En we zullen eerst naar het Upside Down Museum. Van leuke foto's en filmpjes te maken. En nou, al die kleuren daar. Dus daarom zijn we van wie gaan mooi zijn. En daarna gaan we nog even natuurlijk Amsterdam in. Even shoppen. Even een lekker terrasje pakken, denk ik. Dat soort dingen. Denk ik al. Ja. Dus op naar Amsterdam. Nou, we zijn in Amsterdam en we hadden het van we weer een beetje de verkeerde kant op. Maar de Upside Down, en het gaat nou correct hier, dus we moeten nog correct even wachten. Maar dan begon nog een pisje, hè? Ja, echt. Dus ik hoop dat ze even opzitten, want ik heb weer een piepje maken. Maar juist. Wauw, het is hier super mooi. We gaan naar boven. Nou, daar gaan we buiten. Oh my god. Wow. Oh jeetje. Oh, dit speelt echt super raar. Oh jeetje. Huh? Dit is raar. Wow. Oh, dat speelt echt super raar. Oh, shit, is het heel moeilijk koud. Oh, wat grappig. Shit, de strand zit erboven. Oh, oh.
Laten we Oh, dan wordt er automatisch een foto maken. Oh, dat is wel grappig. Oh, nou kom je aan. Ik heb een foto denk ik. Zo, dan laat ze niet scannen dus. Ja, ja. Een QR-code scannen en dan krijgen we alle foto's op. Leuk. Hi. Ja, Ja, heel graag. Ja. Super. Nou, weet jullie een beetje hoe ik hier kan poseren? Ja. Leuke outfits. Kijken. Ja, camera's daar, als je hier wilt. Hier tegen je pilaar aan. Je moet iets aanraken, je moet binnen zitten. Oké. Yes. Goed worden. Nou, dat ben je. Ja, dank je. Thanks. En nou? We mogen heen. Dat is mooi. Wow. Wat je van die inktvis, of nee, hoe heet dat? Van die kwal. Ik zie heel geen uitgang, doe maar. Nee joh, nee, ik denk... Dat het anders zou worden. Oh ja. Oh ja. Ja, dat denk ik net. Ik denk dat ik gewoon een... Oh, dat kan wel. Hoi. Trampoline. Eerst maar even terug, hè? Oh, daar is die grote... Oh, vet. En je wordt scoort dan uit, hè? Ja. Dat is wel vet, maar wel even niet, toch? Ja. Ja, hier go in. Als eerst? Ja, zeker. Ja, net, we zijn ook nog mooi linnen. Oh, super. Ja, bij je tas ook. Oh ja. Gaan we scannen voor de foto? Oh, wie mij net doeken? Nou, gelukkig maar. Nee, doe ik wel. Nee, dat maar niet. Mag ik dan? Ik red hem erin of springen. Oh, dit is wel lekker. Oh, ik ga helemaal niet. Hallo. Dit is wel heel chip. Oh, wat grappig. Ik nog een bubbelbad. It's not easy being green. Ja, die was net kwijt eruit, die telefoon. Oh. Ik wil er heel veel van. Nee, zo. Sfeer op je bed. Het lijkt heel relaxed, maar het is best wel smerig zo. Luister wat lekker. Ik liet je er wat van af. Dan weet het al niks. Ik liet je er van af. Ons maar de blom een beetje... Af gaan Heel. zitten. Zitten? Ja. Nou, dan zit ik op een bal. Ze staat per bal een buikje. Oh, dit is ook zo mooi. Oh ja, dat is gewoon lekker kristal. Ik doe lekker een stekker aan. Ik wil lekker aan. Eindje van mij. En een eindje van mij. Ah, de schatjes. Nou, dit is leuk. Nou maken we er weer een boutje. Oh, jongens. Ja. Ja. Ik smiet al die ballen eruit. Oh, foutje. Ik smiet al die ballen eruit. Wee. Nou, cool. Op naar de volgende. Ah ja. Want dit is dus naar je kleerkast. Oh. Oeh.
vet dat. Correct wat. Misschien zit er een brief van morgen. Ja, moest dan een shirtje hebben? Ja, die weer vet. Cool. Nou, we halen veel de kleren aan. Ja, jongen. We hoeven hier niks van. Ik ben in stijl. We zijn in stijl. Doe eens in een bakje. Zal ik in het bakje? We doen maar in een bakje. En ik fietsen. Jongens, zit wat lekker? Ik zou van fietsen, hè? Vind ik zo leuk. Dat is zo weer de werkpaarden en de sierpaarden, hè? Ik ben werkhinder, eerst het sierhinder. Ja, en de volgende pose. Ja! Superleuk, alsjeblieft. Oeh, wat is dit voor spannend? Oh, dat is ook hoe de kop. Hallo! En dus toen je van de spiegel staat, ben ik die spiegelbeeld. Oh, hallo! Mooi spiegeltje. Een spiegeltje, joh. Mooi spiegeltje. Wat hebben we hier? Spannend hoekje dit. Upside down. Wij komen nou. Ik denk dat die door dan denk. Ja joh, het lijkt kijk of je net erop. Dat is het zin. Oh, de disco hoor ik op. Vet. Oh, zeker. Dikke disco. Fijn. Ja, hier heb jij natuurlijk niks. Maar als we even opzetten, ja, ze doet ziek op. Nou, even verder bootje. Oh, je kiest een fotomaatje, Bouw. Zo, is het erin? Ja. Oh, dit is wel leuk. Tulkens. Ja, ze hebben hier een maatje? Ja. Dit is wel leuk. Kijk, daar stil over de kap, hé. Leuk. Dat is wel cool. Wee. Mooi telkens. Nou, exit, maar weer luisteren. En we verder. Nou, dat is skier. Oh, vet. Leuk. Mag je? Mag je nog? Ja, hoe dan? Scan ik hem gewoon nog een keer, toch? Oh, ik wil hier ook lekker op. Cool. Ja? Ja, leuk. Oh, jeetje. Oh, dat is mijn spiegels. Oh, dat is wel een beetje raar. Wow. Mag je, hè? Ik volg je die wel. Hier is ook iets. Oeh. Dat is eng. Ren ik aan mijn neusje en terug. Ligt wel mooi. Heel veel boutjes. Och, joh. Heel veel chitskes. Alle bemakjes. Alle bemakjes. Oh, oh, teddies. Hallo. Playlim. Teddy, doe teddies. Oké, waar gaan we nou heen? Oeh, disco. Het is elke keer een verrassing bij de uitkomst, hè? Deze. Dit is een vliegtuig, eruit. Dat denk ik al. Cool. We're going on a jet plane. What? Jasje, in het element. Ik ham. Woehoe.
zit hier wel lekker. We kunnen wel lullen. Ik wil een fles. Nou, doe eens wat van de hele fles. Nou, slagen. Cool. En die koffers er nog leren. Oh, sure. Dus zo. Nou, dat kunnen we. Cool. Ja, en door. Oh, dit is het. Nou, zullen we eens even zien wat voor foto's wel liggen? Nou, ik ben benieuwd. We gaan 4 uur zacht. Nou ja, eigenlijk draaien, hè? Dus shit. Komt u maar. Ah. Oh, die ken je dan aan, niet. Ja, top. Leuk. Zo schattig. Je bent wel schattig. Dat is dezelfde natuurlijk, ja. Weer de kubussen. Cute. En in een ballenbad. Lekker leuk. Nou, dan moet je eerst maar even wat haffelje denken of drinken. Heerlijk ligt het middag. Dat lijkt me ook wel heel heerlijk. Oh, zo mooi. Oh, dat is leuk. Hier gaan we zitten. Nou, zit het er alweer op. Samaron, hè? Wat vonden we ervan? Leuk. Ik vind het leuk. We zijn maar die, hè? Ja, we winnen dat. samen terheen, maar misschien hebben we wat te snel gaan. Ik ben de hele horen zien we dit goed. Ik denk dat het oerol misschien nog wel wat langer, zeg maar, zelf foto's, echt meisjes of Ja. nog een keer op naai. Wij hebben gewoon een plan gaan weer. Ja. Ja, maar ik vond het wel heel leuk. Ja, ik kijk dat. We vonden het alleen nog wel een beetje lastig dat alles door de kap weer. Maar ja, het ziet upside down natuurlijk, maar daar moesten we wel een beetje aan wennen. Hè? De foto's door de kap. Maar ja, tegenslagen toch? Ja, echt. Ja. Nou, we zullen nou de auto op ziekje en dan gaan we nog even het centrum in. Even wat eten? Of is er niet wat? Even wat eten, wat drinken. Dus nou, dit is superleuk. We gaan op naar het centrum. Nou, we zijn er. Amsterdam Centraal. Even de boordjes in. Lekker leuk. Maar eerst maar even wat eten scoren, denk ik. Ik wist niet wat. Wij gaan even naar een restaurantje op zitje. Yep. Lekker eten. Nou, we gaan even shoppen. Als jij hier nog wat leuks voor ons is. Al je kleur. Oh nee, ex-zwart. Nou jongens, het Sintje komt direct naar de terug. Het is super heet. Lekker nog even. We gaan hem net meer verwachten, hè. Maar hier is het. En we zijn lekker aan het shoppen, jongens. Shop, shop, shop. Wat kan die man toeteren, hè? Wat toetert die man? Poeh. Je kent de bril wel weer aan. Ja, helemaal. Oh. Llama's? Of zo? Of alpaca? Alpaca's. Alpaca's. Hallo. Die ben cute. Oh, die is echt leuk. Vet schattig. Oh, dit is echt mooi. Wauw. Nou, daar krijg ik wat. Nou jongens, we gaan nog even lekker milkshake voor jezelf halen. We zullen weer op naar de auto, hè? Naar uw mandjes en uw bandjes. Want ja, het is heel leuk om voort, maar het is altijd weer heel leuk om naar huis. Zo is het. Dus we gaan skitteren in de Duihoorn. Wij hebben van de morgen heel dag even in Burgen gebracht, bij Opa en Beppe. Nou, ik ga even bellen met Elke, maar dat is hartstikke goed. Hier ziet ik net al in. En ze wil weer wat opknapt, zie Elke, dus dat is echt mooi. Daarna ben we naar Amsterdam in, ben we naar het Upside Down Museum West. Nou, dat is echt wel heel leuk. Hele leuke foto's maken. Die komen dan wel eens even voorbij. Dus ja, ik ben ook heel benieuwd naar de beelden. Je mag wel zien natuurlijk. Ik ben heel benieuwd dat dat al even wat slag is. Soms weer wat juster, maar van mij is het wel aardig leuk, denk ik.
De ballenbak weer een heel uitdaging. Het zag er heel relaxed uit, maar het was best wel zwier om daarin om te rennen. Maar weer wel heel leuk. En daarna hebben we even te shoppen en je wil het net jou, maar boukje? Nee. We hebben gewoon niks gekocht. Nee. Het weet al, je krijgt net. Nou ja, je mag ook een keepje zijn we dus. We hebben lekker terras gepakt. We gaan nou een lekker milkshakeje, dus een tieren slagen uit dacht ik zo. Zeker weten. Ja jongens, wij gaan weer op naar de auto. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill te downloaden van je tablet. Dat is telefoon. En night vlog. Hoi hoi.